Ja, ik sta hier in een lege hal. Het is krek alweer op je Jiddisch feestje en er is net hier een kom. Maar dat is minder sneu dan het lieket. Want een paar meter verderop is tussen nou en Sanhoer een gigantisch feest. Een feest waarin de beste Friese onderneming van het jaar 2013 verkeerd werd. En dat kan je live de komende jaren volgen hierbij. Omroep Friesland. De Friese onderneming van het jaar 2013. Ja, ik help doen. Nou, Safiel, dit is al een prijs winnen. Ik vind het hartstikke leuk. Mooi dat je hem er binnen. En van harte welkom bij de Friese onderneming van het jaar 2013. We hebben hier te gast bij Philips, een bedrijf dat onder oren in Drachten zit en nog een paar orenplakkingen op een vraat. En een bedrijf dat bekend staat als een innovatief bedrijf. Dat komt goed uit, want het motto van de Friese onderneming van het jaar 2013 is innovatie. Van skeerapparaten ken ik kennelijk altijd nog wat gladder skeren. Jouw bedrijven binnen nomineerd die het in elk geval innovatie ik heeg in dat vaandel steen hebben. Ik neem ze graag in volstrekt willekeurige volgorde, nou net helemaal, ik doe ze in alfabetische volgorde, stel ik ze aan je voor. Dat binnen uit Suisbierum, AC Hartman, met Jeroen Hartman als directeur. Uit Alpenskeer komt Eco-style met Jan Sido Zwart. Op Jereveen, daar bouwen ze arken, dat doen ze bij Spruit en daarvan is hier Herman Spruit. En het laatste bureau dat hier genomineerd is voor die Friese onderneming van het jaar is Steensma en die komen uit Ljouwert met Rimmet de Jong. Ja, wij zijn zonder een vakkundige jury. En we hebben exact dezelfde jury als vorig jaar. Die voldier zak goed. Die hebben we houden. Dames en heren, Hans Snijder, Diana Monissen, Piet Smit en Hans Konst. En het publiek kan hier mij stemmen via de sms, dat doen we dadelijk. Want dan hebben we weer een speciale code om alle fraude van te komen. De koel als stemd worden via de site van de Friese onderneming van het jaar 2013. Dat is in het Nederlands. En zo kennen natuurlijk ik toch het publiek stemd worden. En de jury bepaalt, ik in belangrijke mate mij, wat uiteindelijk de winnaar wordt van deze belangrijke prijs. Want het is een hele belangrijke prijs, dat je ongetwijfeld weten. Nou, laten we eerst maar eens even naar de bedrijven ta. En dan beginnen we met het bedrijf dat we dan maar uit de alfabetische volgorde als eerste neemt hebben. En dat is AC Hartman uit Suisbierum. Ze binnen tuinbouwers. Ze hebben naast Suisbierum een vestiging in Belsum. Ze zitten in Sint-Anne, ze zitten in Klazinaveen. En ze zitten in Spanje, in Almeria. Moa's betiet in Suisbierum. En de eerste komkommers worden rispen bij het tuinbouwbedrijf Hartman. Er werken zo'n 450 mensen en die binden de hele dag druk met de paprika's, piepers, tomaten en de wietlof. Het bedrijf is in oervlak groter als het dorp Suisbierum. De familie Hartman kwam in 1969 vanuit het Westland naar Friesland daar. Intussen werk je er al 24 familieleden in het bedrijf. Wat uniek wie en is dat ze rispje op bestelling en net via de veiling verkeepje. De grootste klant van Hartman is de Albert Heijn. De gewaaksbescherming gebeurt zo volle mogelijk biologisch. Er worden een soort insecten inzetten en die werk je gewoon 24 uur daags. Het bedrijf is CO2-neutraal en wekt energie op door een warmtekrachtkoppelingsinstallatie. Green te telen is dus meer dan een gewaaks alleenig. Ja, Hartman. Jeroen Hartman, van harte welkom bij deze verkiezing. Ja, dank je. Eerst eventjes hoe die iertwarmte, want daar heb je een grote plan mee, hè? Jazeker. We zijn ons natuurlijk fossiele brandstoffen, dat heeft geen toekomst. Dat we steeds weg om te zien nieuwe oplossingen. Daar ben we al mee bezig. En op de start ben we bezig met iertwarmte. Dat lijkt me hartstikke duur om dat te ontwikkelen. Dat is ook verschrikkelijk duur. Dat doe ik net in één keer. Dus de paprika's en de komkommers weer aan te strijken is het duur omdat je een spullen de groen willen? Nou, als het goed is dan misschien nog wel goedkoper.
Je moet op lange termijn zien. Dat is een investering die je zeker op 15, 20 jaar oorschreeuwen moet. Hoeveel kost het je dat? Op stuit hebben we de eerste begroting, op begroting hebben we staan op 14 miljoen. Alsjeblieft, dat zijn een hele hoop paprika's. Ja, zeker. En er moet heel wat gebeuren. Ja, maar het is een lange termijn investering, want je hebt net direct waarom verzinnen. Nee, zeker niet. Maar ja, je moet ook zien dat je de klant tevreden horen, dat je zorgt naar de toekomst en dat je zorgt naar duurzaamheid. En dat je, dan moet je eigenlijk onderscheiden en doe je dat net. Ja, dan maak je in de bulk mooi. En wij willen juist de oren kant uit. En zien dat die klant ons product hebben wil. Ja, ja. Je zit voornamelijk in Sarsbeer, maar je hebt een aantal orenvestigings. Ja. Dat is net zo ideaal, wat ik geloof, hè? Nou ja, het mooiste is natuurlijk op je plak te zitten. Maar ja, om het waar, marstig was bijvoorbeeld in Spanje daar. Maar we doen ook een beetje belichting in Sarsbeer. Maar ja, ik om uitbreiding en de klant tevreden te houden, maar ik groter. Ja, en dat het op een gegeven moment op stuit met Kenny zoals Bierum, dan maak je wat anders. Dus daar ben ik nog Klasine Veengang en heb ik samenwerking met een bedrijf gezocht. Nou, laat een stukje lang in Sarsbeer dat je hem leuk wil hebben willen. Ja, zeker. Voor de uitbreiding. Ja. Weet hem dat? Nou, ik denk dat de aardwarmte, als het trouw gaat, dan is de kans heel groot dat er zeker verder is. Ja. En daar steekt die product onder die eigen merk en eigen label. Ik kies verkopen. Oké. Nou, we zullen zien hoe de jury en het publiek hier, hoe je een plan en je producten denkt. Jeroen Hartman, voor dit moment hartstikke bedankt. Dan gaan we naar EcoStyle. EcoStyle zit nog in appelskeer. Ze maken producten voor tuin en voor dier. Het zijn biologische producten die ze daar in appelskeer produceren. Ze zijn van doel om te verhuizen naar Jesterwoude. De jaren Aasters volle meer hoor. Van Dong voor een griet gazon. Ontvoer van kat en hoen. Bij een koningslied. EcoStyle in Appelskeer zit al zo'n 1960 op dit plak. Jan Zwart begon hier als rappelteler, maar al gauw die hij oor op de ontwikkeling naar biologische bestrijdingsmiddels en organische meststoffen. Zoon Anne-Jan Zwart kwam ook in de zaak en intussen ook zijn zoon en dochter. De producten van EcoStyle kom je maar namens in de tuincentra. Maar naast de tuinproducten hebben ze ook beestenvoer en diergeneesmiddels in de handel. Maar vestigingen in België, Denemarken en Oostenrijk werd het bedrijf heel dit internationaler. Toch de groei kan EcoStyle net in Appelskeer blijven. Er binnen een nijbouwplan in Jesterwoude. Je moet het saneerde E-Community Park komen, maar biologische bedrijven en een centrum dat de opleidingen terug te kennen. De eerste peel zal in Kwattenslaan worden. Ja, Jan Sido Zwart van EcoStyle. Nog in Appelskeer aan, dus mogelijk in Jesterwoude. Dat riet wel terug, denk ik. Hè? Eerst eventjes over een boek. Ja, het liep het leuk, het waar, maar we hebben een hele lette maaitijd. Hebben we er last van eigenlijk? Ja, absoluut hebben we daar last van. Ondertussen is het gelukkig wel zo dat het voorjaar nu begonnen is. Je merkt ook dat iedereen heel graag naar buiten wil. En dat betekent ook dat onze producten op dit moment goede afzet vinden. Maar het heeft wel even worden. Het heeft absoluut lang geduurd. Het is ongeveer anderhalve maand later dan wat je normaal hebt. En op het moment dat je dan ziet is dat je in een maand, waar normaal gesproken heel veel eruit gaat, je 50% achterloopt, dan wordt het wel spannend. Alleen anderzijds, we weten wat de oorzaak is. Ja, we zien nu ook een heel mooi herstel. Dus we kijken, ondanks dat het laat begint, nog steeds positief naar dit seizoen. Oké, er komt een soort inhaalslag, zeg maar even zeggen, van de consument. Ja, dat verwachten wij wel en dat zien we nu ook gebeuren. Ja. Hey, eventjes over die verhuizing. Je zit al heel lang in Appelskeer. Je gaat naar Jesterwoude, hè? Ja, we gaan naar Oosterwolde. Dat is een hele investering. Dat is absoluut een hele investering. In deze tijd zie je ook heel duidelijk dat het toch meespeelt van waar wil je naartoe. Maar met het E-Community Park verwachten we juist ook dat we een hele mooie samenwerking krijgen met opleidingsinstellingen. En dat je ook merkt dat het bedrijfsleven, opleiding bij elkaar komt en dat het ook weer helpt. Dus daarmee is het ook een lange termijn investering. Het is een soort win-win situatie? Een absolute win-win situatie. Ik smiet even mijn termen. Dat draait me gewoon even om. Eventjes, die Paken is begonnen. Daar heeft het van die Heid oernomen. Het is echt een familiebedrijf. En je dan en die zus binnen ik instapt omdat er een orenkaper op de kust weer? Ja, het is niet zo dat er een andere kaper op de kust was. Een belangstellende. Maar er was wel een belangstellende. En dat heeft voor ons op dat moment wel de discussie ook aangeslingerd en de gesprekken opgestart van wat onze ambitie waren binnen EcoStyle. En daarom ben ik ook blij dat ik samen met mijn zus het nu als derde generatie voort kan zetten. Ja, daarom is het ook leuk dat we hier met z'n drieën zitten. Oké, EcoStyle, die genomineerd is voor de Friese onderneming van het jaar. Dank u wel voor het verhaal.
Ja, en dan gaan we naar de volgende. En dat is Arkenbouw Spruit. En dat zit op het Jereveen. Hier op het Jereveen worden complete wenningen op het wetter maken. En daarmee zoen je eigenlijk steeds kennen dat het een bouwbedrijf is dat nog wel libje kan. Arkenbouwer Spruit zit op het Jereveen. Op het heden lezen er 23 arken voor de kant, al hier in productie. Het bedrijf is opzetten troch Hein en Stien Spruit in 1962. En nu is zoon Herman directeur. Naast de bouw van de arken het Spruit ook een eigen schilders- en installatiebedrijf. De energie voor de arken komt uit het oppervlaktewetter. Hier troch hij je geen gas meer nodig. Elke ark heeft een eigen sfeer en een uniek ontwerp. Zoals deze speciaal met gas bekleid en het mossedum op het dak. Meestentijds komt een nieuwe ark voor een oude in het plak, omdat er in Nederland haast geen listplakken bij komen. De oude arken kunnen inruilen worden. Zo nou en dan kunnen leveren worden aan grote nijbouwprojecten, zoals hier in Eiburg in Amsterdam. Ook dit hier zitten er 40 arken in portefeuille. Nou, maar het hoort nog eens een keer op het wetter wen je wel die Matsanding hebben natuurlijk. Herman Spruit van het Arkenbouwbedrijf. Je zit in een tijd dat bouwbedrijven bij bosjes omvallen. Waarom hou je hem de gongerien? Nou, binnen de Arkenbouw vallen ze ook bij bosjes om, maar bij ons niet. Maar waarom hou je hem dan de gongerien? Wij zijn innoverend bezig. We hebben een duurzame woonark ontwikkeld met de warmtepompen bij, met een mossedum dak, met zonnepanelen op dak. En daardoor hebben wij een woonark ontwikkeld die dus energie-neutraal is. Ja, daarmee wiekt Jim Wenark volslijn al van alle oren Wenark. Ja, en daar zijn wij 10 jaar geleden al mee begonnen, toen er nog niks van crisis aan de hand was. En nu hebben we het product klaar liggen. Nou is het probleem wel dat als je een Wenark keert, het een toer is om een plakje te vinden voor die Wenarken. Ja, dat is vervelend voor degene die er gaat wonen, maar voor ons is het hartstikke mooi. Want er zijn 10.000 lichtplaatsen in Nederland en wij weten precies wie onze klant zijn. Dus de mensen die niet op het water wonen, behoren ook niet tot onze klant. Dus die 10.000 mensen hebben we in een bestandje. En daar doen we zaken mee. En die zitten in die ladebak, ja. Voor ons hartstikke mooi. Van de nood een deugd, maat, zei dat dan. Eventjes, je moet een hypotheek krijgen, waar je een ark bewijnen maaien. En dat is op het ogenblik net zo makkelijk bij de banken. Nee, dat is voor een woonark al moeilijker als voor een woonhuis. Dat is altijd zo geweest. Maar tegenwoordig, als je naar een bank toe gaat, dan moet je ook nog geld betalen. Dus een bank gaat er iets anders mee om als wij bedrijven. Ja, hoe lossen je hem dat op? Wij hebben een financiële specialist in huis gehaald die alles van hypotheken weet. En die alles van woonarkenhypotheken weet. Dus iedere klant die dus een hypotheek wil, die kan via die specialist zich laten informeren. En die zoekt de juiste bank voor deze persoon. Dat regel je maar voor de klant. Ja. Wat aardig. Ja. Ontzorgen heet dat. Herman Spruit, dames en heren, van Spruit Arkenbouw. Ja. En dan het vierde en laatste bedrijf dat nomineerd is voor die Friese onderneming van het jaar 2013. En dat is Steensma. Ze hebben de hoofdvestiging in Ljouwert. En ze doggen al jaren in wat je nemen kennen smaak, taste. Je hebt dat natuurlijk op de website, want dat ben je in het Engels dan. Ze zijn toch een tal oornames behoorlijk aan het groeien. En het doel van Steensma is een soort totaal leverancier van de bakkerijbranche worden. Steensma heeft een lange geschiedenis. Takomier bestaat het bedrijf 174 jaar. Het begon al hier in Exmarre in de bakkerij van Jetses Douwe Steensma. De laatste jaren neemt Steensma een soort bedrijf een oer om zo volle mogelijk producten te leveren voor de bakkerijbranche. In Frenscher is de productie van de confijterij. En er is een nieuwe hal bij komen voor een nieuw product, Fruit East, dat het heel goed docht. Al met al gaat het om tientallen producten die met name banketbakkers broeken om het gebak zo mooi en smakelijk mogelijk te maken. Ik bedenken ze speciale producten, zoals deze sucularie voor een Belgische klant die het broekt voor oudbak croissants. Het gaat goed met Steensma. Ze hebben op het heden een topomzet, maar terug het succes van de cupcake. In crisistijd willen mensen thuis gezellige dingen doen. Ja, Rimmert de Jong van Steensma. Lang leven de cupcakes, hè? Absoluut. Ja, hoe blij ben je ermee? Nou, enorm blij. Ik bedoel, thuisbakken betekent voor ons heel veel potentieel. En wat dat betreft zijn we op dit moment heel druk bezig om dat hele assortiment verder uit te breiden. En dat doen we met ook hele grote partijen. Je krijgt een bedrijf in Vlaardingen ondernomen. Dat is weer belangrijk voor je. Ja, dat was erg belangrijk. Wij hadden steeds nog maar een gedeelte van het assortiment om richting de banketbakker te leveren. En Damco had nog net
dat andere assortiment wat wij nog niet hadden. Dus je kon eigenlijk niet een partij vinden waar zo'n mooi complementair assortiment te vinden was. En dat bedrijf hebben we kunnen overnemen. En daarmee zijn we nou in één keer die totaalleverancier die richting de maquettebakkerij een vol assortiment kan voeren. Ja, en die ik graag werzen wollen en wurren wollen. Ja. Ja, je bent nog geen Unilever, maar het komt aardig in de buurt, zeg maar. Nou, we komen nog niet echt in de buurt. Maar Nee. je moet een horizon hebben. Ja, natuurlijk. Nelly houdt een French en dan komt de rest erop. Hoe innovatief ben je hem eigenlijk? Nou, ik denk dat als wij op dit moment in staat zijn om 30% van onze omzet groei, dat die ook puur komt uit nieuwe producten die wij een jaar geleden nog niet op de markt hadden. Ja, neem eens één die heel onsprekend is. Nou, dat is dat Fruities product. Ja? Hè, dat is natuurlijk eentje. En, maar ook de rol fondant die we zo net zagen. Ik bedoel, die lijn die is november aangeschaft. En die staat sinds januari in 2 ploegen te stampen. Dus dat is een heel duidelijk voorbeeld. Ja, en die fruities, dat is het hem wel heel wat twijfels over, maar uiteindelijk een goed succes worden. Hè? Nou ja, wij geloofden erin en we hebben het lef gehad om te investeren zonder dat we wisten of dat een groot succes zou worden. Maar je moet op een gegeven moment ergens een keer op basis ook van je ervaring van zeggen van nou, daar gaan we voor. Ja. Dat hebben we gedaan en dan ben je een jaar aan het zaaien en dan komt ineens alles tegelijk. En dan ben je in één keer uitverkocht. Dan kun je het net weer ontslepen. Nou ja, en dan ga je weer door. En dan moet je weer uitbreiden. Ja, mooi is dat. Oké. Rimmert de Jong, dames en heren, van Steensma. En dat binnen de 4 genomineerde bedrijven, hè? Ja, ik neemde die vakkundige jury al even, die zaakkundige jury uit dat heel gay Fries Zeeswolle. Zij hadden oude tijd maar een cameraploeg in het Kielzog bij die 4 bedrijven op Besiete West. Daar hebben ze een impressie ervan. Ja, de jury onder de komkommers en de sucalaties bij zijn hoestagong. Poedenvol, ze zijn net met lege handen thuiskomen. De vraag of dat holp met. Ik stel ze graag nog even aan je voor. Hans Snijder, hoofdredacteur van de Leeuwarden Kranten. Diana Monessen, voorzitter van de Raad van Bestuur van de Zorgverzekeraar in Friesland. Piet Smit, algemeen directeur van Poys Supermerken. En de juryvoorzitter is Hans Kons, die is deputaire, maar economische zaken is je portefeuille. Helemaal uit het hoofd. Hans Snijder, eerst eventjes over het algehele niveau van de bedrijven die je bestuur hebben alle fjouwen. Ja, nou, binnen 4 topbedrijven, ze hebben lef, ze binnen innovatief, ze binnen ondernemers, ze doen het met uitvoering en ze binnen toek, ze binnen heel toek. En ze weten elk op een eigen manier de yield met je verdienen en het te sjennen de dij van morgen. En als het gaat om de marketing van Friesland, dan hebben we het nog alles over bregen, aquaducten, vaarwegen. Maar dit zijn 4 bedrijven die te marketen binnen. Ja, en totaal net maar elkaar te vergelijken, Diana Monessen. Wat is nou een beeld wat direct in je geheugen opkomt als je denkt aan die bestuurders die je gebracht hebben? Nou, ik bedoel, het woord toek versta ik tegenwoordig ook, want dat doen we ook in ons bedrijf. Ja, toek is dus, slim, hè? Maar dan weer slim, in Nederland. dat doen we ook. Nee, wat ik heel erg heb gezien is onvoorstelbaar gepassioneerde mensen. En waar wij afgelopen jaren hebben gezocht, ook in het kader van VNO-NCW, waar gaan wij nou mee verder? Straks gaan we een conferentie houden, Back to Basics. En ik vond het ook bedrijven die met basics bezig zijn. En vooral met hart en ziel. Dat is mij opgevallen. En dat we dit in Friesland hebben. Mensen, daar moeten we geweldig trots op zijn. Dat moeten we naar buiten brengen. Ja. Veel meer naar buiten brengen. Applaus voor jezelf. Ja. Klinkt dit hard? Ja. Ja, Piet Smit? Gelijk wel op inhaken, want we hebben het net even over Unilever gehad, maar dat is een wereldspeler. Maar dat weten een aantal mensen hier misschien nog niet, maar de wereldeconomie begint in Friesland. Dat heb ik me laten vertellen door Klaas Jansma en alles wat hij vertelt is waar. Is weer, ja. Is weer. Maar als je ziet wat deze bedrijven ook doen, Steensma internationaal bezig in een niche-markt en daarmee zich onderscheiden. Kijk naar EcoStyle, kijk naar de manier waarop zij de wereld eigenlijk benutten. En ook de andere 2 bedrijven, Spruit Arkenbouw, nou die arkjes die zullen ook in andere landen absoluut niet meer staan. En ja,
de hartkomkommers zijn van Hartman natuurlijk ook niet te versmaden in Scandinavië. Dus ik denk dat we hier wereldspelers hebben waar we in Friesland absoluut heel erg trots op mogen zijn. Potentiële of bestaande wereldspelers. Meneer Konst, innovatie, dat is het thema van deze Friese onderneming van het IER. Ja. Heb je innovatie waarom, Sjoen, bij de Fjouwerbedrijven? Wij hebben haast niks zo, Sjoen. Het waard haast saai. Nee, saai wordt het nooit. We hebben prachtige dagen hanteren, maar innovatie is zo'n containerbegrip. Waar gaat dat nou om? Maar dan kun je bij elk van deze bedrijven binnenkomen. En ze beginnen die echt vanaf het moment dat binnenkomst gaat het over hoe krijgen wij een voorsprong en hoe houden we die. En daar binnen zij alle dagen met wanden. Maar dat is toch geen innovatie, bedoel? Dat is gewoon beter wijze als die oor. Ja, in innovatie heb ik alles te maken met beter wijze dan oren. Dat heeft er maar te maken dat sto het allerbeste dorst. Wat Spruit zei bij die arken. Er zijn nog meer mensen die het arkenmaatje kennen, maar er is maar één die het maatje kent wat wij maatje. En daar ben ze zo van uitzoeken. Dat staat dat ik ben 4 minuten best. En dat is zo knap. Zij hebben een voorsprong en die houden ze. En het mooie vind ik, zij zeggen, en als we een kleer hebben, doen we er een Friese strik omheen en dan gaan we een feestje vieren. Nou, en dat maken wij met al deze bedrijven in Friesland wel dwan. En er een strik omheen dwan en een feestje vieren. Dit zijn fjouwerbedrijven die het alle fjouwer winnen kennen. Ja, nou, machtig. Ik ga een paar leuke voorbeelden geven. Ja? We waren zeg maar bij Hartman en daar gingen wij kijken naar de witlof. Wat weten wij nou met z'n allen van witlof? Helemaal niks. Witlof? Witlof. Nee. Maar ook dat is daar helemaal opnieuw neergezet. Er was een meneer die werkte daar. Nou, ik ben er echt van onder de indruk geweest. Die meneer die verbeterde witlof, die was witlof. Echt geweldig gewoon. En we waren bij Steensma en ik was heel erg onder de indruk van die nieuwe lijnen die jullie hebben gemaakt voor die cupcakes. En ik heb dochters en die doen niks anders dan cupcakes bakken in de vrije tijd. En toen kregen we toch een tasje mee en toen kwam ik thuis en toen zag ik dat er van die roze dingen bij waren voor die cupcakes. Nou, mijn dochters vonden het geweldig. Ja. Maar overal waren er wel van die voorbeelden dat je denkt, ja, er zijn dus... Het is niet alleen innovatief, maar ze nemen ook de mensen mee die daar aan het bedrijf werken. En dat is zo belangrijk. Zij de jury de Sjoen naar deze Fjouwerbedrijven. Dank voor je inzet. En ik denk dat wij stadig gewoon maar eens omgaan naar het, wat ze dan nemen in goed Frans, het narrowing down. Fjouwerbedrijven, dat moet er uiteindelijk in worden. We brengen het nou eerst waarom naar 2 bedrijven. Waar moet naar huis? In de wetenschap dat ze Martin hebben aan de finale van de Friese onderneming van het IER. En we hebben de 2 bedrijven die terugginnen voor die belangrijke prijs. Wij zoeken er eventjes naar. En dat betekent dat Hartman en Steensma teruggaan voor de grande finale van de Friese onderneming van het IER 2013. En die 2 bedrijven, ja, die het helaas nog hoesten, maar ik zei het al, die libje in de wetenschap dat ze inderdaad nomineerd binnen toch die zakkundige jury en ik hier wezen mochten. Maar het waren die trok in, dus Steensma en Hartman. Nou, dat betekent dat mensen hier op een nij haar mobiele telefoon pakken matten, om haar stem uit te brengen op een van die 2 die uiteindelijk dus de winnaar die winnaar worden mat. En ik de jury zal op een nij in berichten. In afwachting daarvan hebben wij een film gemaakt van uw gast hier, hier Philips in Drachten. Innovatie, het thema van de Friese onderneming van het IER 2013. En innovatie vanzelfs van dit bedrijf, van Philips, van levensbelang. De finale van de Friese onderneming van het IER is dus bij Philips. Een heeg technologisch bedrijf dat een grote afdeling innovatie heeft. Er werken maar liefst 600 mensen. Maar innovatie is nevens directeur Rob Karsmakers meer als producten bedenken. Waar wij heel erg goed in zijn, is in verbetering, conceptuele innovatie zoals we dat noemen. En daar heb je mensen voor nodig, mensen die enthousiast zijn en mensen die kennis hebben. En het is wel aardig om te melden dat we bij Philips hier heel veel mensen hebben die een 25 of zelfs een 40-jarig jubileum hebben gevierd. En ondanks die 25 jaar en 40 jaar bij het bedrijf nog steeds bijscholen. Dat maakt ons sterk en dat drijft innovatie. Als je een heel hoog verloop van personeel hebt, hou je kennis niet vast.
En zonder kennis kun je niet innoveren. Dus ik ben heel positief gestemd. En het feit dat we de productie zelfs hier hebben uitgebreid en nog steeds blijven investeren, is denk ik een teken van kracht en een teken van vertrouwen in de toekomst. Dat het Noorden goed maaien kan in het bedrijfsleven is ook een wichtig punt met de kasmakers. Toen wij de vraag kregen of wij de gastheer voor de Friese ondernemersverkiezing van het jaar wilden zijn, heb ik eigenlijk meteen daarop ja geantwoord. Om 2 redenen. 1 is dat ik wel heel veel waardering heb voor ondernemers. Ondernemers die vaak dag en nacht werken om hun eigen passie te realiseren. En daarmee ook een bijdrage leveren aan de economische ontwikkeling van Noord-Nederland. Een tweede reden om ook aan de wereld te laten zien wat we hier in Noord-Nederland doen. Soms zelfs op wereldniveau kan concurreren. En ik denk dat we, kijkend naar Noord-Nederland en kijkend naar Friesland, dat we best wat trotser mogen zijn en het best wat meer mogen uitdragen naar de rest van de wereld wat we hier allemaal kunnen, wat we hier allemaal doen. Philips zal nog lang in Drachten blijven, verwachtte de directeur. Op grootschaal is er nog economische groei, dus de skeerapparaten worden wel verkocht. Ook al is het 4 voort. Ja, uw gastheer hier in Drachten. Jorrit Volkers zit naast me en die is al vanaf het allereerste begin even mij. Nee. Nou, toch al een mooi skof voor voorzitter van het stichtingsbestuur van de Friese onderneming van het Dier. Dat klopt, dat is zo'n hier nou. Zo'n hier. Ja. Die prijs wordt al volle langer Utrecht. We binnen tel een beetje kwijt, hè? Ja, wij denken dat dit nou de 23e keer is. Maar het koe ook wel eens de 24e keer wezen. Ah, dat wordt de 24e. Ja, dat doe ik. Dat was zo leuk. En een prijs die zien weer op bewijst het Lauren hier. Hè? Ja, ik denk dat als je gaat naar de kwaliteit van de bedrijven die deze prijs wonen, dat het een absoluut geweldige kwaliteit is die we hier hebben. En dat je je ook weer. Het is geweldig wat we hier zitten hebben. Ja. En toch blijkt dan heel ik weet dat mensen en bedrijven net echt grutsk op haarzelf binnen. Dat zelfbewustzijn nog wat te min uitdragen. Ja, maar we hopen wel dat dit er een hele belangrijke bijdrage onlevert. Ja. Want ik denk dat de bedrijven die het hier binnen, die kunnen heel gruts wezen op het feit dat ze SAF hier kan binnen. Ja. Is het een tour trouwens om bedrijven te vinden die het maaid willen? Want er zit een zeker afbreukrisico. Ja, dat is wel zo, maar het wie een aantal jaren waarom wie het moeilijker is nou. We kunnen nou wat makkelijker bedrijven krijgen, want het is toch iets wat zichzelf onderbewijzen is. En dat vinden we hartstikke mooi. Ja, in weerwil van de crisis? Ja, in weerwil van de crisis. Want je zult denken, ik ken als ondernemer, ik zeg, ik ga net naar zijn... maar het is net overal crisis en dat zul je hier dan ben je bedrijven die het heel goed doen en die winst te maken. Ja. Dus het is net overal crisis. Nee. En we gaan nou eigenlijk besluiten, de crisis is oer, we zijn nou wend op dit niveau en we moeten er net maar over zeuren. Het spekje erover, we gaan nog verder. Het spekje erover, we gaan nog verder. Oké, Jorrit Volkers, dames en heren. Dank u wel. Ja, en tussen Bibi Haast Safir dat we die prijs uitdrukken kennen, dat liet we nog eventjes een beetje sudderen, want ja, die 2 bedrijven die haar in de wetenschap waren dat ze die prijs mogelijk maar naar huis nemen kennen, die willen dat natuurlijk heel graag weten. En daarom doen we dat nog eventjes net. Ik wil nou heel graag naar voren droppen. De commissaris, of de man die dan eigenlijk commissaris van de koningin nemen maaien, maar dat wordt nog maar 1 week. Dames en heren, John Jorritsma. Ja, meneer Jorritsma, een mooie sessie om bij te wijzen. Ik om als provincie bij te wijzen. Want jullie hebben een hoop geld. 300 miljoen, dat wordt mooi verpakt om draaien, fijne projecten. Maar van Drachten heb ik wat maar om. Nou ja, geweldig wel. Het thema is in 2013 innovatie. En we zijn hier in het centrum van de innovatie. Het mooie innovatiecluster hier in Drachten rondom Philips. Mijn orenbedrijven als SMST, Norma, Neopost. Daar bouwen wij een innovatiecluster met de bedrijven, met de gemeente, met de provincie. En wij zullen daar, als de staat het ook goed vinden, zullen wij in de komende jaren daar een 8 miljoen in stekken. En daar ben we grutsk op, want innovatie is de kracht van Friesland. Innovatie is de kracht van Nederlandse bedrijfsleven. En die kunnen we het mij zien letten dat wij oors en oors zijn in Friesland. Ja, dus 8 miljoen in de innovatie, die dan vooral hier in Drachten plakt financieel? Ja, dat met name hier in Drachten, want we bouwen hier een innovatiecluster. Met als doel nieuwe gevallen hier neer te zetten, nieuwe innovaties in de merken te zetten. Werk te maken. Ja.
En dat levert die arbeidsplakken op, want daar gaat het natuurlijk vooral om. Nou ja, als je zegt dat hier rondom Philips, daar binnen al zo'n 600 nationale en internationale onderzoekers en kenniswerkers. Maar bij Neopost en SMST en al die bedrijven en Kiestra, daar zijn er ook zo'n 250, 300. Dus dan gaat het hier al om 900 innovatiewerkers. Nou, daar ben we hier gegrutst op. Wij worden de brainport van de Eindhoven is net met de brainport, maar Drachten, Smellingeland, zal de brainport van Nederland en in ieder geval van Friesland wezen. Ja, weet Van Beckham dat al? Ja, hij strekt de tom omheen. Ja, anders vertel ik het nog een keer. Hij had het nou in elk geval. Hij dacht goed aan mij. Ja, nog een weekje, hè? Dan ben je commissaris van de Koning. Ja, zo is het. Ja, veel dat ik gek? Ja, dat is, ik heb van de morgen ze me door oerschilderen en de budget kon zij de commissaris fade away this morning. Dus ik... Ja, mijn door is nou klaar voor de commissaris van de Koning. Ja. Over innovatie gesproken, hè? Over innovatie, ja, geweldig. Nee, het zal heel oors wezen. En we zullen ons is ook nog wel eens een keer verbrekken van de commissaris van de Koningin en de Koning. Maar het is mooi om het mij te maken. Hartstikke mooi. John Jorisma, dames en heren, dank u wel. Wil er even bij. Want we zijn nou toch echt wel aan het moment suprême. Waar van de twee bedrijven iets maar die felbegeerde prijs naar huis. Waar we het Friese onderneming van het jaar 2003. Er wie nog twee bedrijven hoor, Hartman en Steensma. Ik wil ze beide hier graag bij me hebben. Heren komt erbij. Het moment der waarheid is aangebroken. Meneer de Jong, schitterend. Schitterend. Kom even aan de andere kant zien. En dit is een onwaarschijnlijke vaas die je hebt erbij bij die prijs. Het is, heb ik intussen begrepen, ongelooflijk spannend worden. Ik wil eerst heel graag de uitslag van de jury hebben. En de jury kiest voor Steensma. Maar daar ben we er dus nog net. Want nou wil ik heel graag weten, van wat het hier onwijzige publiek stemt het. En dat is Hartman. Ja, en het is het tien van internetfraude of net. Uiteindelijk binnen stemmers die het via de site stemd hebben, trotslag je antwoorden van wat de winnaar is. Lidmachien, waar gaat er woon? Het is Steensma! Ja, geweldig. Geweldig. Ja. Met dank aan ons hele team. Ja. Dus echt super. Ja. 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 En daarmee ben we aan het van deze aflevering van de Friese onderneming van het jaar 2013. We hebben spannende strijd, John. We hebben een winnaar. Wat wil je nog meer? Steensma uit Ljouwert is de onderneming die hem zelfs Friese onderneming van het jaar 2013 nemen mij. Vanuit Drachten neem ik heel graag Auskier van je. Dit weer de Friese onderneming van het jaar. Dank aan elk die hier om mij werken het. Dadelijk hier bij Omroep Friesland een aflevering van Jood. En ik wens je nog een hele gezellige junta. Dank u wel.